Hallo, leuk dat jullie weer kijken. Ja, het heeft lekker geregend afgelopen weekend. Rond de 35 mm. Het is te nat op land, dus we gaan maar weer aardappels opzakken. Lucinda voor Honduras en Oezbekistan. Jan die assisteert weer, zoals gewoonlijk. Aardappels zien er nog prachtig uit. Ga ik maar weer verder. Aardappels zitten weer in de zak. Het schip voor Honduras komt een week later. Oezbekistan komen de vrachtwagens. Hoe ver zouden die vrachtwagens moeten rijden naar Oezbekistan? Weten jullie dat? Ik heb ze in de koeling gezet. Want je weet het nooit met containerschepen of die vrachtwagens. Staan lekker koel hier. Aardappelen zijn lekker gegroeid. Perceelbotjes erbij zetten. Bij de aangifte van de NAC stuurt de NAC de perceelsnummers op met het ras. En dan kunnen we deze bij de perceelgrens zetten. Overal even een beetje kijken bij alle percelen. Of er ook virus in zit. Het is nu nog behoorlijk nat. Te nat om te rijden. Dus ik ga overal her en der even kijken of er ook virus in zit. Nou, deze Olympia die zijn vrij. Ik heb de Rosetta's al bekeken. En de Claire, dat lijkt hier allemaal heel mooi. Andere perceel even checken. Ze hebben het weer over regen. Dus kan ik nog net even kijken of ook hier in dit ras virus staat. Tot nu toe lijkt het gewoon heel erg best. Ja, het loopt best zwaar. Het zal ook de leeftijd wel zijn. Ik hoop dat ik binnenkort met de selectiewagen kan gaan rijden. Dan hou je het langer vol. Hoef je de zieke planten ook niet mee te sjouwen. Kun je zo achter in het bakkie gooien. Eerste virusplant heb ik te pakken voor dit jaar. De grond is prachtig mooi vochtig. Het is zulk mooi donker weer. Als je ze nu niet ziet, dan zie je ze nooit. Zit in de tarwe, in de wintertarwe. Vorige week heb ik de tarwe gespoten tegen afrijpingsziekten. Ja, wat zijn nou eigenlijk afrijpingsziekten? Septoria zit onderin. Nou, je kunt meeldauw krijgen op de bladeren. Maar in hoofdzaak is het gele roest, bruine roest en A-fusarium. Als je de wintertarwe zaait, dan is dit één zaadje. Eén zaadje heeft hier 4 stengels. Dit is het vlaggenblad. Het vlaggenblad produceert 45% van de opbrengst van het graan. De aar 25%.
Het blad eronder 25%. De derde 7% en die eronder zit 3%. Ik zal deze plant eruit trekken om te laten zien, als je 1 zaadje zaait, in dit geval heb ik 4 stengels. Hoogste blad is het belangrijkste en dat is het vlagblad. Wat ben je aan het doen, Levi? We zijn de tanden aan het vervangen van de cultivator, want het is nou te nat om te selecteren. En we kunnen nu niet selecteren, dus we gaan voorbereidingen treffen voor groenbemessen zaaien als de tulpen eruit zijn. En dan gaan we de zaaimachine erachter halen, zometeen. Ik heb gisteravond de tanden besteld en boter. Dus mooi klusje voor Levi vanmorgen. Er werd nog een vraag gesteld hoe vaak dat ik nou die spuitmachine schoonmaak als ik van het een naar het andere gewas ga. Nou, dat ligt natuurlijk aan welke werkzame stof dat je gebruikt. Als de werkzame stof toegestaan is in verschillende gewassen, dan hoef je hem niet zo helemaal schoon te maken. Maar als die werkzame stof niet toegestaan is in een ander gewas, dan moet hij dus helemaal schoon, want je mag in het residu van het product mag je geen werkzame stoffen vinden die niet toegelaten zijn. En of ik nou heel veel wijzig in doppen. Nou, ik zal die doppen eens even laten zien wat hierop zit. Ik spuit nu met de Legler 03. Ik heb hier nog een Legler 05, dus die is grover. Een Airmix 05 en een Airmix 03. Het cijfer bepaalt dus de hoeveelheid vloeistof wat er doorgaat. Dus de 05 is grover dan de 03. Je wilt natuurlijk met bescherming tegen schimmels, wil je zo fijn mogelijk het op. Om de verdeling op het blad zo goed mogelijk te krijgen. Zaterdagmiddag. Toch uien schoffelen. Ja, zo wel denken. Achter de trekker de schoppels vergeten te zakken. Nee, dit is een sproeispoor. Dat doe ik bewust niet. Het is gewoon langzaam rijden. Want anders gooi ik de uien onder de grond. Omdat de loopbeschermers eraf zijn. De uien zijn daar te groot voor. Om met loopbeschermers te rijden.
Dit schoffelen gaat prachtig. Dankjewel voor het kijken en tot de volgende vlog.